Wie mooi wil zijn, moet pijn lijden, zo gaat het spreekwoord toch. Maar dat hoeft niet langer zo te zijn, want er is een Limburgse dame die dé oplossing heeft voor iedereen die graag hoge hakken draagt en die ook dan de hele avond wil blijven dragen. En dat is Ellen Hazelaar. Dag Ellen. Hallo. Hoe is dat allemaal tot stand gekomen? Je hebt de oplossing, hoge hakken, die je de hele avond kan dragen. Dat is alleszins de bedoeling, ja. En hoe is dat gegroeid? Wel, ik ben eigenlijk op het idee gekomen doordat ik in 2010 op een trouwfeest stond en op een gegeven moment zag ik zo al die schoentjes naast de kant staan en ik dacht, zonde, kan het nu toch niet onmogelijk zijn om toch een comfortabele schoen te maken die mooi is, elegant is en goed zit. Ja. Dus ben jij aan het brainstormen gegaan? Dus ben ik beginnen nadenken, met mensen beginnen praten, mensen contacteren, zelf het hele concept ook op poten gezet, naar Italië geweest, een productieeenheid gezocht, alles van A tot Z. Ja. Dan zijn er mijn prototypes gekomen. Met die prototypes ben ik dan echt de winkels binnengestapt. Dat zijn voorbeeldschoenen, prototypes dan? Of Prototypes zijn voorbeeldschoenen, inderdaad. Die worden dan eerst gemaakt en dan ga ik daarmee de winkels in. Ja, om te laten verkopen uiteindelijk. Om te laten zien. Maar wat is er dan zo speciaal of anders aan die schoenen dat je daar geen pijn of zere voeten aan krijgt? Wel, het comfort zit hem eigenlijk in 3 zaken. 1, het feit dat je op een plateau loopt en natuurlijk niet op de grond. Ja. Daardoor voel je alle oneffenheden er niet zo sterk door. Daarnaast is er een speciale laag ingebouwd, onderaan, die men eigenlijk ook gebruikt bij een sportschoen of een stevige stapschoen. Van datzelfde materiaal zitten er ook nog 3 kussentjes in, boven, dus vooraan, midden en achteraan. En daarnaast is het ook op een zodanige leest gemaakt, want de leest is uiteraard ook belangrijk, dat het zowel voor brede als voor smalle voeten geschikt is. Ja. Je hebt hier een paar voor mij gezet. Ik ga die dan ook meteen eens testen. Ivan, ik zie jou zo kijken. Jij hebt geen hakkenschoenen thuis? Nee, maar ik heb een enorme fetish voor hakken. Dus als ik opgewonden word, daar kan ik dus niks aan doen. Ik kik daar echt op van die schoenen. Daarmee, en nu doe ik aan nog die schoenen uit. Ik word hier eigenlijk helemaal zot daarmee dat ik zo stil was. Maar ik vind dat prachtig, dus vrouwen met zo'n schoenen. Maar ik ben heel benieuwd hoe dat het werkt, dat je dus geen pijn zou hebben. Ja, het gaat al gelijk niks, ik kan er al zo in. En een mooie kleur ook, hè, zeg. Kijk eens. Ja, dat is ook een beetje het concept. Dus elegant, kwaliteit, multicombineerbaar. Dus ik heb gekozen voor kleuren die zeer commercieel zijn in de zin van dat ze onder allerlei outfits passen. Ja. De bedoeling is dat je ze zowel kan dragen onder een jeans als onder een gala-jurk bijvoorbeeld. Of een avondje te gaan stappen met de vriendinnen. Heb je nooit een verkleedfeestje gehad of zo met hoge hakken? Nee, ik zelf niet. Nee, maar ik vraag wel vaak aan... nee, zwart, dat ga ik u allemaal niet vertellen. Jawel. Maar, nee. Als maar je aanzicht, moet je ik vind bezig. echt prachtige schoenen. Ja. Maar ik snap het niet. Hoe is dat dan jouw merk? Dit is mijn eigen merk. Dat is Ze toch heeft alles ongelooflijk? zelf ontworpen. Dat kan toch niet? Het merk heet Noisette by EH. En Noisette komt eigenlijk een beetje van mijn achternaam. Maar dat is goed gevonden, want dat klinkt zo'n merk van dat al 60 jaar bestaat. Is dat zo? Dat klinkt, Dank dat u ziet er wel. ook zo uit van, dat is degelijk materiaal en Dat super is ook zo. klassevol. Het is handgemaakt in Italië, dus geen enkele schoen is eigenlijk hetzelfde. En ik denk dat Cynthia dat misschien ook al gaat vragen, maar ik ga dat toch vragen, hoeveel kost dat dan, zo'n paar schoenen? Het minimum is 2,50, 2,60 in de winkel. Okay. Maar je kan ze altijd aanhouden. Maar je kan ze altijd dragen. Het is een vrij tijdloze... reclame. Je moet met een manager worden. Dat was zo goed! Je kan ze altijd aanhouden, daarmee zegt ze, ik geef die niet meer af. Slim. Maar ik moet wel zeggen, ze zijn wel redelijk hoog. Zijn ze ook een lager model? Of, nee, het is 11 centimeter inderdaad. Maar door de plateau voelen ze wel minder hoog, Lager, waardoor je eigenlijk maar op dit stukje loopt. Ja. Nu, naar de toekomst toe zoek ik ook wel een middle-high en een low heel te maken. Maar het is een vrij tijdloze, klassieke schoen, maar dan toch gebracht in trendy kleuren. Aan de ene kant hebben we dan de echte felle kleurtjes die vorig jaar ook al een beetje waren, maar die gaan dit jaar nog doorgezet worden. En aan de andere kant heb je dan de aarde en de meer nude tinten. Ja. En dat bestaat nog nergens. Niemand is ooit op dat idee gekomen van dat ooit uit te Bij mij weten niet. Maar nu heb je toch een patent dan genomen of zo? Nog niet, maar laat ons zeggen dat we daar aan het werken zijn. Ja. Te laat. Alle info vinden we op de website? www.noisette.eu. Oké, goed. Dat gaan we zeker eens bekijken.